Het is wel apart om van een man te horen, maar zeg, hé lieve schat. Ja, mooi toch? Het gaat altijd over vrouwen en deze keer, het maakt niet uit. Gewoon over iedereen die lief is. Nou, wie is je lief voor mij? Dat is mijn eigen vrouwtje, hè? Mijn eigen vrouwtje is het liefst. Daarna komen mijn kindjes. Dat zijn de allerliefste kleine dochtertjes. Ja, en dan iedereen die lief tegen mij doet, doe ik ook lief tegen. Hij komt eraan, de nieuwe single van Rudy de Mulder. En ja, ik verwacht volgende maand. En dat wordt weer een echte dijenkletser. Dat wordt een echte feestplaat. Dus heel anders dan hé lieve schat. Nou ja, het zit wel lekker in ieder geval in de feestsfeer, dat wel. Maar het gaat nou gewoon lekker over een kroeg waar we lekker wat kunnen drinken. Daar gaat het over. Het feest vind ik heel leuk omdat je heel veel mensen kan laten feesten. De handen omhoog, noem maar op. Maar ik vind het ook wel leuk als je een liedje heel gevoelig kan zingen. Dat iemand daarbij wat voelt. En dat vind ik wel ook wel heel leuk om te doen. Ja, er zullen vast heel veel mensen kijken denken, ik ken hem wel. Maar ik ken hem ergens anders van. Niet alleen, maar als een duo. Ja, dat klopt. De Crazy Brothers, hè? Daar doe je op, hè? Of niet? Ja, dat dacht ik al. Ja, de Crazy Brothers. Ja, natuurlijk met mijn broer. En ja, daar zijn we ook volop mee bezig. Alleen, dat wordt het carnavalsduo. Dus dat zal november weer worden dat we met een nieuwe single uitkomen. En Rudy, kunnen we nou binnenkort voor jou ook nog een heel album gaan verwachten? Nou, het is zo... ja, dat hadden we eigenlijk voor de vakantie willen doen. Hè? Vakantie, juli, augustus. Maar ja... Dat gaat gewoon helaas niet lukken, want ook ik wil graag op vakantie. En ja, zo'n album is niet voor niks. Ja, dus ik ga eerst lekker op vakantie, singeltje, dan vakantie en daarna komen we weer terug.